Ik heb intens genoten, the day of my life. Zo reageert een bezoekster aan de Cabranetti die op 30 juni in Rotterdam is gehouden. Ze is zelf ondernemer en toeval of niet, dit jaar is het thema van de Cabranetti ondernemen. Opvallend veel mensen deden voor de eerste keer mee aan de bijeenkomst waar Nana Marian Markelo de inleiding had. Een herleving van de Afro-Surinaamse cultuur. Zo zou je de Cabranetti die op 30 juni in Rotterdam werd gehouden kunnen noemen. Veel mensen kwamen voor de eerste keer op de avond waarop de voorouders geëerd werden. Eliza Havertong kwam met haar moeder. Nou, eigenlijk heeft mijn moeder me overgehaald om hierheen te komen. Want ze was eigenlijk nieuwsgierig van wat houdt het in? Wat gebeurt er? Wat... Ik zeg ja, ik weet het ook niet. Laten we gewoon gaan dan. En de moeder van Eliza, Rosanna Schotsborg, genoot volop. Ik heb intens genoten, meneer. Dit was mijn lust van mijn leven. Ik heb aerobics gedaan. Hoe noem je dat? Hoe noem je die andere trainingen? Van alles heb ik gedaan. Dus ik ben waarschijnlijk al 4 kilo afgevallen. Dat was tegen het einde van de avond. Maar de Cabranetti in Rotterdam begon natuurlijk eerst bij binnenkomst met een wasanu. Door Grancisa Mildred Kortstam. Ja, ik was die mensen in mijn handen. Want ze moeten rein naar binnen gaan, toch? En het is net een soort kasserie, weet je. Voordat je de tempel ingaat, jezelf reinigen. Wintipriesteres Marian Markelo had de leiding over de Cabranetti, die in alle rust begon. We beginnen met een openingsritueel. Daarna houdt de dominee een dienst voor de voorouders die tot het christendom bekeerd zijn. Dan gaan we de rituele tafel, de maaltijd, openen. En daarna zingen we de troostliederen en de sokopsalmen. En dan komt het echte Banya, Susa, Laku en Kanga gedeelte. Dat is het gedeelte waarbij wij met de voorouders de spelletjes van vroeger spelen en de dansen uitvoeren. Mensen die er voor de eerste keer waren, werden uitgenodigd om vragen te stellen bij de Cabratafra. Ja. U mag er zoveel mogelijk bij komen. Het is geen geheim. Stacy Davis is ondernemer en dreadlock specialist. Voor haar was de Cabranetti ook nieuw. Ik wil dus eigenlijk veel meer leren over de Surinaamse spiritualiteit, de Winticultuur, om dat eigenlijk te gebruiken in mijn dagelijks leven. En ook voor Sandra Davis, de moeder van Stacy, is alles nieuw. Ik ken niet echt de cultuur. Ik ben half Nederlands, half Surinaams. Dus ja, het is natuurlijk fijn om te horen wat er allemaal gebeurt op zo'n Cabranetti. Respect voor de voorouders, gedenken, vieren, kracht putten uit de eigen cultuur. Dat vindt ook schrijver Raoul de Jong belangrijk. Ik word er zelf ook vrolijk van. En ik weet niet, ik heb er niet echt woorden voor of zo wat ik hier voel. Maar het is ongeveer hetzelfde als wat ik voelde in Suriname. En het voelt een beetje als thuis en een beetje warm. En een soort, ja, ik weet niet, het is fijn om af en toe een dosis van dit te krijgen. En nou ja, hier kun je dat zien. En tot zover een impressie. Er is ook een langere versie van de Rotterdamse Cabranetti 2019. Tot zover de mediaspecial van Sam Jones. Later deze week een verslag van de Biggie Spikriwaka die in Amsterdam werd gehouden.